Goed, jongen. Vijf man. Oh, wat zeven mannen dan? Nee, Kira, is ook niet de hoogheid. Misschien met de andere kant een dag hebben. Wie ben jij? Ben jij de nieuwe hoogheid van de Westerwijkers? Nee, Quinten is het ook niet. Maar, ik zie wel eens met Charles. Wat ben je dan? De Roda was de adjudant. Adjudant Quinten. Ja. Ik denk dat we nou maar de hoogheid bekend moeten gaan maken. Wie? Oh wie? Wat is een negatieve hoogheid van de Westerwijkers? In het seizoen 2016, 2017. Prins Mike in Eerste. Samen met zijn adjudant, Quinten. Voordat we verder gaan, pas op. Je mag er graag vanaf bij het pony blijven staan. En dan wil ik graag... Zou jij de hoogheid zijn prinsjas aan willen doen? Misschien wil Marianne vast de steek pakken in de tas. Bijna. Steek, ja? Ik denk dat we eerst zo de omschrijving. Ik wil het hier op de grond. Maar we gaan eerst naar de Amstketting. Oh, kijk eens, luxe, ze hebben er zelfs twee. Ja, dat is best makkelijker. Je zenuwachtig, hè? De steek. De steek voor Prins Mike. Ik mis nog wat, Ilona. Marianne, de koker. Ja. Mama Oesja weet precies hoe de veren erin moeten. Veel ervaring mee gehad. Dus, ruzie misschien ook wel, niet met mij. Ik zeg niks. En dan is deze hoogheid bijna klaar. Maar, er mist dan één ding. Graag wil ik naar voren roepen, halen, prinses Crea Bea en haar adjudant de raad. Die gaan onze hoogheid wat overhandigen. Dragen met trots, hou hem goed bij je. Alsjeblieft. Voor u staat prins Mike de Eerste. Alaf! Maar, een hoogheid zonder adjudant, dat vinden we kaal. Quinten, we gaan ervoor, jongen. Mag ik zijn kind en zijn jas hebben? Ja.
Ja? Snap je, hebt het lastig. Oh, niet. Kerels, wat zien jullie er mooi uit? En mag ik dan ook zo'n steek hebben? En dan staan we voor u. Quint Spijt in eerste. En zo laat je dat. Quinten. Arach. En voordat we verder gaan met het voorlezen van de proclamatie, wil ik uiteraard graag eerst. Verder gaan met het voorlezen van de proclamatie van Prins Mike de Eerste. Quinten, mag ik jou verzoeken om die vast te houden en het voor de hoogheid te houden, zodat hij hem voor kan lezen. Geef even terug hoor. Proclamatie, Prins Mike de Eerste. Heden Sassendoek, 12 november 2016, beste narren en narinnen. Ik, Prins Mike de Eerste, 19e prins der beste vaartjes, grootmeester van de leut en gein, thans alleen heerser over Wisprik, Wipstrik en de Sassendoekse gelachkamers. Heerser in de golf, ambassadeur van het atelier. Het is mijn eer om de beste vaartjes voor te mogen gaan. Hierbij verklaar ik om 11 minuten over 3 de volgende remmen zijn werking te doen treden. Ten eerste, dat ik hier bij Quint van Wente benoemd tot mijn adjudant. Allah. Ten tweede, dat wij niet zonder de steun kunnen van onze raad. Allah. Ten derde. Wij zullen straven van oor tot oor en zelfs tot de late uurtjes gaan wij door. Allah. Ten vierde, hebben wij even geen leut en gein, dan zullen wij op de velden van SW Zulu te vinden zijn. Allah. Ten vijfde, onze grootste steun en toeverlaat Ilona is. Allah. Ten zesde. Waar je met alle Sassendoekse hoogheden en adjudanten erg groot feest maken. Allah. Ten zevende. Wij ook dit jaar te vinden zijn in de Sassendoekse optocht. Waar we dit jaar ook een grote wagen hebben. Allah. Ten achtste. En wij gaan strijden voor een podiumplek. Allah.
de jeugd de toekomst heeft en zeker niet vergeten mag worden. Allah. Ten tiende. Zijn de beste paardjes binnen, dan kan het feest beginnen. Allah. Ten elfde. Ons motto dit jaar zal zijn: met prins Mike en de Polonaise voorop wordt de Sassendonks carnaval helemaal top. Allah. Alles getekend op de 12e van de 11e te Sassendonk. Prins Mike de eerste, zeker de beste vaartjes. Allah. Dankjewel, Hoogheid, voor deze mooie woorden. Super trots mee, hè? Ja. Peter, voor de eerste zetten we lekker een flinke polonaise in, voordat we verder gaan met een aantal. Uiteraard ook, mag ik even doen. Alice, ik wil je heel erg bedanken met dit pak maken. Ik ga er heel veel pret mee hebben en Quint ook. En ik zeg Allah. En de Hoogheid heeft gemeend u een onderscheiding te mogen geven. Uiteraard Hoogheid hebben wij gemeend om Alice een klein bosje bloemen te halen. Alice heeft namelijk samen met Sylvia en Oesja de pakken, de steken en alles voor elkaar gemaakt. Applaus! Dit is Gelea en Adje dat draad. Waarom? Omdat ze mij de wietstok hebben aangeboden en gemaakt hebben. Hoogheid, mag ik je verzoeken? En dan de adjudant. Oeh, dat was zoenen dit jaar, Mike. Ik wou dat ik prins was. Ben je al geweest? Oh. Dat mag ik niet tussen dus. We hebben voor de Hoogheid een mooie bloemen gehaald. Dankjewel. En voor onze smederij hebben we iets anders. Oké. Okay. Ik heb liever dat bloemetje. Oké, dankjewel. Dan wil ik graag naar voren hebben. Ik maak een spiebriefje erbij. Sylvia en Rutger. En uiteraard. Nee, de Zoe er ook bij. Kom maar, Zoe. En voor Quinten was het heel erg moeilijk om dit geheim te moeten houden van zijn zusje. Dus zijn zusje ook naar de buren gestuurd of naar boven naar de kamer. Maar ze mag niet alles weten. Graag, wou ik dat voor hebben? Opa en oma, Dini en Paul. Ja,
Dan wou ik graag naar voren hebben. Ilona en Bas. Heb je nou je eigen onderscheiding weg? Wel in mijn onderaan, Ilona. Dan wou ik graag een voor hebben. Marian en Petra. Eerst was Marian. En doe je maar, trouwens, echt alles. Dan wou de man achter de scherm hebben. Hij zegt niet dubbel, maar hij doet een hoop. Peter. Even kijken. Bet. Ja, jij. Uiteraard. Vergeten we de raad wel niet te regelen, hè? Die zijn heel belangrijk. En die gaan we nu onderscheiden. De raadsleden. Ga ik gewoon naar voren hebben. Zijn campingvriendjes Thijs en Petra. Speciaal overgekomen uit het verre Deventer. Maar, jongens op de camping is het zo. Waar je ook vandaan komt, als je maar geen leuk met elkaar hebt. Dus vandaar, bij deze. En dan ook nog één. We zullen naar voren hebben. Jurgen, zijn grote neef. Nee, speciaal vrij genomen voor de zaak om hier te mogen zijn. Bij deze waren het onderscheidingen. Ik zal er bij hem staan. Ik
Bij deze waren het de officiële plichtplegingen. Ik weet niet of Ilona nog wat wil zeggen. Dan gaan we er gewoon nu een felicitatieronde van maken. Onder het genot van een lekker muziekje. Knallen maar! Ik zou zeggen, opa's en oma's, familieleden als eerste. En daarna degene die het zelf wil feliciteren. Dan moet je ook leren, als er een camera op je gericht staat, dan kijk. En die met die grote ruggen. Ja, dat is niet meer gericht. Ja.